Hallo allemaal, leuk dat jullie kijken naar een nieuwe video. En ja, ik heb eindelijk een pakket binnen. Ik weet niet of dit de 2x2 of de 3x3 is. Ik hoop eerlijk gezegd de 2x2. Maar nee. En ik heb deze stickertje erop gedaan. Eigenlijk staat hier. Oh, hier zit er gegevens in. Dit hoef ik te weten. Dus ja, ik ga hem openen. En sorry dat het zo lang duurt voor de video, maar ja, AliExpress is nou eenmaal AliExpress. Het is groen. Oké, wat goed is het zwart. Nee, dat er niet uit. Het is helemaal niks. Maakt niet uit. Waarom is het groen? Oh, het is dubbel beter. Oké. Nee. Oké. Hoe gaat dit? Oké, ik ga even swibbelen met hoe ik het oplossen en dan kom ik terug. Oké, ik heb hem. Eindelijk. Eerlijk. Ik dacht eerlijk gezegd dat het een 2x2 was. Dus de mini 3x3 van Cyclone Boys. Made in China. Het is een beetje kapot, maar ja, dat gebeurt heel als je het van AliExpress koopt. De logo. 8 dus ja, van 8 is weer. We kijken nog. Die rook is fantastisch. Oh, die rook is goed. Nee. Ja, dat was leuk. Ga ik ook niet aan. Dit is hem. De kleuren. De stickers. Ja, die oranje vind ik echt. Dit is mijn eerste echte speaking. Want de andere is van de Action en deze. Deze is ook van Alex. Dus, dit is een mini 3x3. Oké. Corner cutting. Dat kan niet de beste, maar dat kan je beter. Dit is nog slechter. Dat is wel tegen. Draait super. Eventjes. Checkerboard padding. Het ziet er goed uit. Het voelt zo klein in mijn handen. Het is nog kleiner dan een telefoon. Oké, dus ik ga met video ga ik een kleine oplossing doen. Voordat ik hem door de war ga doen, wil ik nog eventjes laten zien hoe die is en hoe het is. Ik kan de corners niet omdraaien. Ja, heel veel moeite. En eruit halen. Gaat niet makkelijk. Even kijken. Precies zoals het gebeurd wordt gezien. Dit is dus. Dit kan ik gewoon using. Wacht even. Oké, als ik 1 keer draai, waar komt hij dan op? Klein beetje overblauw. Oké, dus dit. Oké, blauw. Oeh. Kijk dan. Hier kan ik gelijk een nieuwe record weer halen. Maar nu ga ik hem wel. Oké, dus hij is door de war. En vroeger gebruikte ik altijd zo'n methodes van eerst wit vlak, dan eerst laag, dan tweede laag. Alleen ik denk nu over ga stappen naar witte kruis eerst en dan witte laag wat op de
Ik denk dat het niet gewerkt. Als ik het goede antwoord krijg natuurlijk. Dus ik ben hem aan het oplossen. Ik gebruik geen Sieve. Ik wil het leren, alleen ik kan geen goede video vinden. Als jij een goede video hebt om Sieve te leren, dan zou het fijn vinden. Zo. Een liedje bij. Zijn natuurlijk kubus. En nu snel staan nu. Ik ben ook een beetje aan het wennen aan die moves, zoals ik zeggen. Kijk. Dit is een groene kubus. Ik denk een beetje nu erin. En dan is hij echt goed. Even kijken. Welke? Niet dat ik niet veel, want dan heb ik veel doen dan heel glad. Kijk, vingertricks op dit. Best goed. Ik was deze video een beetje opnieuw. Oké. Lekker bezig. Sorry als deze video een beetje laat in de avond is gedaan. Maar ik moest voor school, hoe heet het, stil voorbereiden voor een speelfilm. En ik heb hem, dat duurt 2 minuten, maar ik denk dat het ook wel is. Dus ja, hele fijne video. Oh, ja. Mooie kleuren. Zou ik het aanraden? Dat is de vraag. Ik bedoel, als je Luke hebt, zou ik het zeker aanraden. Ik zal het dan niet echt op AliExpress kopen. Ik bedoel, de 2 meteen ga ik wanneer die komt. Als het morgen komt, ga ik morgen kopen. Maar ergens in deze week, hoop ik. Hij is chill. Ik ga hierop veel mee doen. De doosje denk ik niet echt dat ik dan nu zo in ga doen. Denk ik niet. Oh, jeetje. I don't think so. En sorry dat ik echt heel laat was met deze video. Ik bedoel, ik kan er niet gaan doen met AliExpress. Super lang in verzorgtijden. En zo. Dus ja. Goede kubus. Maar, nu moet je nog vertellen, ga ik het aanraden? Ik bedoel, minicubes. Als jij een verzameling opgeeft, ik zeg wat, met een beginnende cuber. En je weet al hoe je kubus kan oplossen en zo, je hebt maar 1 kubus. Je hebt wat super fijn. Je wilt een nieuwe kubus, maar je wilt ook weer een mini kubus om je verzameling te zetten. Verschillende kubussen. Als je mini kubus wilt, zou ik deze aanraden, want deze is mini en het is een kubus. Dus opnieuw, dit is mini, het is een goede kubus, wil ik zeggen. En het is niet ook weer zo klein, dat is vrij handig. Dus dit was chill. De kleuren zijn super mooi. Logo. Ja, dat is hem. Dus ijssoepel, dus zou ik het aanraden? Als je een minicube wilt, jazeker. De zorgtijd is wel lang bij AliExpress, maar ik kan hem ook gewoon via een andere site kopen. En weet ik vind AliExpress gewoon goed, kan ik zeggen. Dat is toch wel lastig. Opnieuw, hoe heet dat? Reverse recording. Maar als ik er weer aan het draaien ben, heb ik er niet zoveel problemen mee.
Als je loop hebt en je wilt het doen, dan zou ik hem halen. Dus ja, hoop van deze video leuk. Scherp op snel. En ja, nogmaals sorry voor dat het zo lang duurde. En ja, hoop van deze video leuk. Dus belangrijk omhoog. Hier op mijn kanaal. En deel deze video met al je vrienden. Zoals zij door weten. Ken je link, licht, kennis, die van vrienden trouwens. Dus ja. Dit ziet er vet uit. Onderkant hier. Uitproberen halen. Ja, hier. Uithalen. Fantastisch. Dus ja. Hoop van deze video leuk. Doe laat even omhoog. Abonneer op mijn kanaal. Deel met je vrienden. Wat ik net zo allemaal zei. En ja, doe even zo dat allemaal. Zal gewaardeerd worden. Volg me ook op Instagram. GC_gamergaatje. Staat in de beschrijving. En volg ook eventjes een paar klasproven bij. Dat in de beschrijving. En ja. Dus zie ik bij de volgende video. Ik denk dat morgen ook morgen is. Maar op zaterdag. Maar dat zou ook een video zijn over video. Dus ja, dat is deze video leuk. Nogmaals. En jullie later. Oh ja, ik vind deze video als uitwas is helemaal vergeten dat ik zeg dat de millimeter is. Hoe groot is het algemeen? Hij is 42. Ja, 42 millimeter. En hij is best wel groot voor de millimeter. Hij is fijn, dus zit me aan. Nou, we hebben nog een fijne dag. Laat even als je nu zit, misschien leuk kijken wat ik doe. En